Hey doe, het is weer tijd voor... Check! Check, shock en ontdek! Wist u wat voor vogelnest dat dit is? Nou, dit is nou een eindekoer. En het is nog heeg tijd om die eindekoeren bij of in de veer te zetten. Want de einde liggen nou ein. En dan mag als eindekoer erbij wijzen. In elk geval, Aliet is de bij. En professionele ijshockeyspelers vertellen onder de band van basisschool De Skakel uit Rotsterhalen alles over haar sport. En de simmertie te zien gaan. Hoe is mijn je bioritme? Ben je hem totaal van de mik? Of viel er niks van? Straks in check een hele degelijke reportage. Maar nog eerst naar het kwart en ijs. 3, 2, 1, 120 band van de Burgemeester Talenskwallen in Akrum haar sneur met een sponsoring geld inzamelen voor 2 Afghaanse broertjes. Ali Abbas en Ali Hassan Samadi. De 2 jonkjes en haar huide mem matten mogelijk weerom naar Afghanistan. Er is geld nodig om een rechtszaak te beginnen sinds dat besluit. €3.000. Een heel soort mensen willen dat het gezin in Akrum bloedt. Nou, het is gewoon net veilig. Ze kunnen er net veilig boetenbordje. En als ze daar komen, dan worden ze oppakt. Want een heid die staat onder arrest. Die €3.000 is wel helle. Hoeveel de krek bij elkaar draaft is nog net duidelijk, maar ze denken ongeveer €3800. Daarmee net meer aaiezocht worden. Er mochten dit jaar 4.939 liepaaien meegenomen worden. En snijdt de midden weer het Safir. De aaieziekers hadden een sms gekregen dat het quotum, dat is het maximale aantal, bereikt is. Wat nou nog aaieziekje wil, maakt on nijzwargde waan. En nijzwarger liet de aaien lissen en zwargt dat ze beschermen worden. Nijzwargers zetten bijgeliekst nestbeschermers oer de nesten, zodat kei de aaien net vertraapje kennen en zodat de boeren er net doorheen rieden bij handtrekkers. Een muffe lucht hing het in squallen. De band krijgt er pinine holf van. In Langwaar hadden ze echte nijskwallen nodig. En daarom gingen Aroene Tonzi 120 band van basisskwallen het Zwannestee onder loodgeraas naar het gemeentehuis. Met een soort spandoeken vonden ze het gemeentehuis binnen en met een rap maken de leerlingen duidelijk wat er nou echt mis is met haar skwallen. Daarna joegen ze 600 handtekens onder wethouder. De gemeente zal in het nieuwe skwallier een besluit nemen over de skwallen. Koninklijke beziet op het WK Oostzon in Tialf. Aroene Sneur kwam koningin Beatrix naar het Heerenveen om bij de 1000 meter te werven. Het stadion lief zelfs ik nog eens extra beveiligen vanwege die hege bezieten. Met dit wereldkampioenschap waard Fortendaalk ik de laatste wedstrijdrieden van dit seizoen. Sorry hè. Maar ga je maar niks aan les omdat er simmertijd ingegaan is. Or een weekend weer Safir en ben we een oeren opschoot. Dan is het dus moa's een oerenlange zuster en jongens een oerenlange jacht. Nat, nat. Vies het deze week extra lastig om wekker te worden, moes? Nou, jawel. Nou, voor als we naar school moeten. Maar in de vakantie vind ik het wel lekker. Ik lees soms wel heel lang op bed, maar ik kan er op het lijst voor uitkomen. Ja, dat heb ik meestal ik wel. De zinnen is wel een beetje irritant, dat kind telkens in eigen. Aroene weekend is de klok weer een oeren fruit zet. Vreemd is. De klok een oeren fruit zetten. Want de tijd die wordt om eens bepaald door de zinnen. Ja, hoe heeg de ziet. Ja, als je onder stiet, dan is het nog heel betierd. Maar als je heeg in de lucht stiet, dan is het 's middags. En tolenvoer, smiddags. Geen idee. Ja, smiddags. Tolen van treien of zo? Iets. Dat is niet volgens mij. Als de zinnen op zijn heegste punt stiert, dan is het tolle voeren. En we kennen de zinnen net een oeren fruit scoren. Dus als we de klok een oeren fruit zetten, houden we u zelfs een beetje voor de gek.
waarom doggen we het eens? Geen idee. Ik heb geen idee. Ja, ik weet het net eigenlijk. Nee. Ja, dan is het lange jacht. En dan, ja. Verder weet ik het ook niet. De simmertijd is insteld in Jontje 77. De reden weer simpel. In de simmer wordt het maas al iedere betiet jacht. 4 woorden of nog eerder. Dan luidt haast elke keer nog te sliepen. En jongens om een uur als jochen zien wordt het wat zuster. Dan luidt lang nog net elke keer op bed. Dus tochten de meesten, als we nou de klok een uur fruit zetten, dan wordt het maas wat letter jacht. Dat hindert niks. En jongens wat letter donker. En dat is fijn voor de meesten. Boven dat hoegen jongens de jachten dan net zo gauw op. En dat bespaart het weer energie. We moeten soms eerst wel even verder om wennen. Ja, ik de eerste 2 dagen, maar daarna ben ik gewoon wend. Want dan word ik nog op die bepaalde tijd wekker. Van in de winter. Want dan moest eerst ik een uur kwart sliepen dan eigenlijk. Ja, en dan, dat merk je dan ik wel. Een soort mensen hebben er even last van, als de simmertijd ingaat. Onderzoek had aantoond dat vooral bijen en oude mensen tijd nodig hebben om te wennen. Die lichaam is erom wend om op een zeker moment sliepen te gaan en weer wekker te worden. Dat ritme wordt voor een pad stuurd door het dagjacht, de zinnen dus. En die verhoren het ons net, wat wij de klok een uur fruit zetten. Ik moet eerst wel weer een wennen voordat ik weer echt uit kan sliepen. Soms dan wil ik nog blijven lezen en soms dan ga ik ook gewoon uit. Dan ben ik eerst altijd wat weurig en dan ben ik eerst weer bekomen en dan heb ik alweer energie en zo. Ja, dan moet. Nooit ontbijt heb ik energie. Dat komt omdat die lichaam even tijd nodig had om wekker te worden. Onder een van die sliep, even voor het wekker worden, maakt het lichaam een stofje aan, cortisol. Cortisol zorgt dat die lichaam eraan klaar is om wekker te worden en in actie te komen. Er moet om een soort gebeuren. Mast door reinkomen, die spieren moeten weer bewegen, dan moest weer nadenken, eten en van alles. Als de klok een uur fruit zet wordt, was dus eens een uur te betiet wekker. En had het stofje cortisol zijn werk nog net dien. En dus bist nog wurg als het eraan mast. Sloeg en slow. Dan moest weer best net in beweging geweest. Dan heb je alleen maar stil lijn. Eerst moest 's morgens nog wat meer opstarten. Dat is dan eerst de hele tijd stilzitten en dan moest het weer beginnen. Maar dat wordt het meestal maar een paar dagen. Dan is die lichaam wend aan de nieuwe tijden en rint die biologische klok weer precies liek op maar de tijd. Goedendag, de simmertijd. We gaan even naar Tialf, want daar is het nog volop winter. Aan de weekend weer het WK Redering in Tialf. En komende snel, 21 maart, is het WK Junioren ijshockey in Tialf. En daar kun je vergees bij wezen. Gratis dus. Maar dan moest wel een spandoekmaatje. En dat dogge deze beer van basiskwallen de Schakel in Rotsterhouwen. Het spandoek dat ze meidje is het entreekaartje van de wereldkampioenschap in ijshockey van Bern ont 18 jaar. Komend weekend in Tjalf in Jereveen. Maar wat is ijshockey ijs voor sport? Een soort voetballen, maar dan op het ijs. Maar dan moet je de puck in het doel schieten. En dat doggen ze mij een stik. Een ijshockeyteam bestaat uit maximaal 20 spelers, waarvan er 6 op het ijs staan. Daarmee hield het wisselen worden. Een wedstrijd wordt 3 keer 20 minuten. Maar is ijshockey wel zo populair? Ja, het is wel leuk, maar mijn hobby, mijn sport is eigenlijk meer voetbal. Het is gewoon leuk om te schaatsen en het is ook best wel een leuke ruwe sport. Voor mij een hele ruwe sport. En het is ook ijs. Ik wil dat je aan de kant aan was druk te volst en ik zou het wel een keer willen proberen. Zat erop. Maar ik ga er wel misschien op. Een roege sport dus, der te linnig notabene Ian Famke op zitten had. Wat doggen de orenberen in Rotsterhouwen dan een sport? Volleybal. Voetbal. En ik zat op paardrijden. Hinderrijden. Ik zit op voetbal. Gymnastiekje en hinderrijden.
Werkt het dan dus voor de Friesland Flyers, want het ijshockey moet promoten worden. En daarom kwamen deze stoere spelers van het eerst op squallen om de band te vertellen dat ijshockey echt heel leuk is. En dat gier soms in het Engels, want er zitten echt buitenlandse spelers bij de Flyers. We play it because we love it. It's fun for us. You know, none of us are forced to play hockey. We like to. We enjoy it. That's why we do it. Ja, ik ben van nou mijn vierde stuk nou op ijshockey, dus ik zit nou in totaal 16 jaar op ijshockey. Ik vind het leuk en ik vind het nog steeds leuk. En zolang ik het leuk vind, dan blow ik mooi terug in. Maar ook roeg. Voor de bescherming tegen boorder en tegenstander moeten de spelers van alles aanhouden. Lars, speler in het juniorenteam, showt het tenue. Als je ook hoort... Hoor je dat? Het is best hard, het is best stevig. Jullie mogen het zo dadelijk eens even voelen hoe dat voelt. En het masker beschermt je natuurlijk ook weer op het moment dat er een puck naar je toe komt. Hè, dat er niet een puck recht op je gezicht komt. Want ja, dan kan er ook wat gebeuren met je tanden. En dat willen we natuurlijk niet. Wat het leuk vindt, mij even vielen hoe het is om heel dan impact te wijzen. En voordat de spelers weer uitzetten, is er nog even tijd voor het leukste van de dag. Handtekening, ik heb er heel veel op mijn jaren. En vanzelfs op de foto met de beste ijshockeyers van Friesland. Ja, de ijshockeyers van de Flyers, die kennen wat van. Maar dromen van een beroep als voetballer, dat had ik nog wat, toch? Hoi, ik ben Kutte Martinez, ik ben 20 jaar. En ik wil nu voor jullie een trucje gaan doen. Ik kan het niet in de wedstrijd doen, maar ja, ik wil hem toch wel even laten zien. Aliet had een verhaal eindekoren en ze vertelde mij dat ze van de morgen naar Wurden bestoort naar een echte eindekoorkeuzener, Bertus Cuperus. Ik kan me voorstellen. Nee, maar die maken ook wel liedje. Een liedje eindekoor. Wat ben je aan het doen? Ik ben een eindekoormaatje. Een eindekoor, wat is? Ja. Wat is dat precies? Nou, dat is een nest voor de wilde einden. Die lezen in een koer. Die ging je in? Ja, die ging hierin. Ik ben nu jaar de koer ongeveer. Dus ik ben nu even aan het versmellen. Wat ben je aan het doen? Even aan het versmellen, dus ik ga naar binnen daar. Dus het krijgt een beetje zang warm? Ja. Het wordt dus even een beetje een paasmodel. Hoe kan het dan dat een einde wel inkomen kan en een roofvogel niet? Nou, de eind die komt omvliegen, die springt in de hals en dan werd de erin. En die draait hem in de koer en die kan er weer uitkomen. Maar een roek, een ekster, een kou en orenrovers, die gaan net in smelle gaten, want die gaan er vooruit in, maar die moet er achteruit weer uit en dan blijven ze maar de vlerken, blijven ze jekken, dus ze komen ze vinden en dat waren ze net om. Maar waarom leidt een einde gewoon aaien in de gas? Die kost een lip. Nou, de eind die leidt wel in de wal, in de onderwal en in de rijden. Maar in deze wereld is er volle rijdenboel, hè, dat is nu in de andere veren komt. Nou, dan leidt de eind die leidt al hier gewoon in de wal. Maar dan ben ik weer gevaarlijke voor rovers. Ja. Want dan kan iedere rover er ook weer bij komen. En die jongen die ben king, Jo, helpen de einden een beetje op waaien. Ja, en mijn eindekoor. En ik had je woorden om hoe ze hebben. En je ga je wat jaren zitten, nou ja, dan komen er steeds meer aan. Dan word ik een gezellige boer. Hoeveel aaien leidt een eind? Nou, gemiddeld is dat een stuk of 12.
12 per jaar. Ja, per jaar. En het is maar uitrenners van 16 en dan ben ik gewoon een beetje maar 8. En denk ik van hun conditie af. Als je goed in conditie bent, dan ga je meer aan. En dan als de meer mij die het hebben, dan hebben we strenge winter. En hoe oud kan een worden? Mijn eigen kan wel 25 jaar worden. Maar hoe kan het dan dat de wereld niet vol zit met een? Als je de natuur die houdt hem zelf wel wat in evenwicht. Dan ben we rovers en in de lucht en de snoeken en ja, de vossen en alles rammelt wel eens wat op. En daardoor blijft het wat in evenwicht. En die hoor ik wel van eindepietjes. Die mooi is ik wel, ja. Nou, hier zit er een in die leidt nog een aai. Dat kan je wel zien. Er is een band aan, maar een ringje om mijn nek. Die lijkt nou een aai. Die is nog een aai, die er krijg ik ingang, dus die leidt nog een aai. En dan kom je aan zo'n pietjes uit. Ja, die pietjes die komen er dan uit en ik heb een mooie ploeg. Dus, maar een paar weken, zullen we pietjes. Nou, dat is 1 april, begin mei, dan hebben we de pieken. Eind april begin maaien. Nou, Reinoud, ik had er nou al zin in. Doe ik? Ont naar je weekend. Doeg! Oké, Aliet, bedankt en on naar je weekend. Check, show en ontdek! En een paar weken ben alle binnen met green en kist wel lekker naar het strand. En heerlijk bruin worden in de zinnen. Heerlijk die zin op mijn gezicht. Daar wie ik wel aan het aan naar deze winter. Ben ik al een beetje bruin worden? Nou, eerlijk zijn nog net, hè? Dat wordt het toch ik wel even. Nou, bij mij inderdaad wel. Ik heb het zoveel pigment, maar er ben ik mensen die hebben een hele soort pigment en die worden heel snel bruin. Ja, dus de mensen in Afrika die een donkere hoed hebben, die hebben een soort pigment. Ja, dat klopt. Maar er zijn in Afrika ik wel albino's. En albino's zijn mensen die hebben heel geen pigment in de hoed. En ja, die worden daar in Afrika vaak zien als mensen met magische krachten. En daar zijn ze dan bang voor. En die mensen vermjadjen ze. En dat is echt heel verschrikkelijk. Nou, en de lichaamsdelen van die albino's verkepen ze dan voor een soort jild. Nou, dat is echt heel akelig. Oh ja, wat naar. Ja. En wat oors, ben ik beste albino's? Jazeker, in de beste wereld komen ik albino's voor. En dat kan ik je wel even shellen, dus kom maar met mij. Nou, hier hebben we een aantal albino's. Hier achter het glas en hier op de foto's. En hier kan je zien, hier zit bijvoorbeeld een fazant. Die heeft rode ogen, hij is helemaal wit en dat is een albino. Nou, deze oele, dat is geen albino, die is van nature wit. Die heeft dus geen rode ogen. Nou, een albino die is zo wit omdat hij geen pigment had. En ja, ik kan je wel voorstellen, denk ik, dat het helemaal niet handig is om een albino te wezen. Want in de natuur is het heel goed zichtbaar, dus het is een hele makkelijke prooi. Nou, en andersom is het zo, als zelf een prooivanger was, dan zult hij die ik al aankomen omdat ze wit is. Behalve een ijsbeer zelfs. Haha, ja, maar nou, een ijsbeer is eigenlijk geen albino. Ja, er zijn wel albino-ijsberen, die hebben dan rode ogen. En ja, gewone ijsberen die hebben zwarte ogen. Dus daar is het verschil aan zien. Nou, ik ga nou weer naar boeten. Ik ga weer lekker van het zintje genieten. Dus ons zien. Ik had nog even een bericht voor je. Maar de klas naar een wedstrijd van SC Heerenveen. Dat is hartstikke leuk. De band van groep 7 en 8 van basisschool De Tjongeling uit Ouderbekeer mochten dat, maar ze moesten er wel wat verdwaan. Sneeuwtjoen moesten ze voor de wedstrijd het grote doek met het logo van de club op de middenstip lezen. Doet de spelers van Heerenveen en VVV Venlo het veld opkwamen, moest het doek omheen getild worden en waard het Fries volkslied zo. Fries bloed, joch op! Ja, dat maakt het wel indruk in zo'n stadion met 26.000 mensen. Vorige week vroegen we hem om te reageren op his spel. En de vraag wie draagt die squallen ik bij om die geluksgevoel. 24% weet het net. En 22% zei van net. En ja, zei 43%. Je kunt altijd nog reageren op deze poll, dus ga nou naar check.hives.nl. Dit weekend hebben we deze keer. Na week check ik je weer. En na week check ze mij weer. Houdo! Hey. Wat? Haha. Ein! Ah, lied. Nu was je te pakken, hè? Maar dat krijgt mooi net van elkaar. Want het is nog niet in april. Maar wist je wat? Ik maak je de peerskaaien van. Hoe dan ik? Houdo! Traaien. Oh.
speciaal.